Wat best aan het maaien? Ik maak een vikingtuniek. Ik heb heel veel passie voor de vikingtijd. En dat doe ik heel veel in mijn vrije tijd. En dan kleed je ook helemaal in vikingkleding. Maar het bevalt zo goed dat ik eigenlijk ook wel wat kleding wil voor het dagelijks leven. Dus ik probeer nu iets te maken wat door kan voor normale kleding, maar toch een beetje viking is. Dus dit is een heel oud boek. Bijna zo oud als de vikingtijd. En daar haal je, voor de internettijd haal je daar heel veel kennis uit. En heb je vooral tekeningen van vondsten en zo. En daar helpen ze toch wel ideeën nu te verkleren of ja. zo? Ja, dit is dus een tuniek die ik aan het maken ben van linnen. Een middeleeuws patroon of een vikingtijd patroon. Waarbij je zo min mogelijk stof weggooit. Dus de oksels zijn driehoekjes. Daarmee heb je ruimte zodat je kan bewegen. Dus je gebruikt geen modern patroon, maar een patroon wat het al 1200 jaar goed doet. Het woord viking kennen wij nu, is nu heel hip. Maar eigenlijk is het niet één volk. Het is niet één afstamming. Je kan niet zeggen iedereen die van Noorwegen komt is een viking. Het is iets wat in je passie zit, zeg maar. Het is iemand die voor mij dingen doet die buiten de comfortzone liggen. Dus mijn motto is ook, release your inner viking! Doe eens wat je anders niet durft. Maar hebben wij alle eens een viking in huis? Ja, vast wel. Heel af en toe koop ik wat viking bling, zoals ik dat noem. En dat zijn dit soort dingen. Die worden dan opnieuw met moderne middelen nagemaakt van authentieke vondsten. En allemaal ook uit verschillende tijden. Hier word ik zo blij van. Wat is dit? Ja, dat is mijn schild. Dat heb ik ook zelf gemaakt. Met runen erop. En van hout. En leer. En een echte metalen schildbos. Je ziet ook wel dat hij echt gebruikt is. Ja, als ik op pad ga, dan hang ik hem om. Zo. En dan viel ze een echte viking. Echt wel. En met een bijl erbij. Ja, wat is er nou zo mooi hoor? Oh, ik vind dat zo moeilijk om te verwoorden. Eigenlijk moet je dat gewoon doen en moet je dat ervaren. Ja. Maar als dat dorst, dan komt die inner viking. Dan release ik mijn inner viking weer even. Ik wil even wat vikingkleding zien. Zal ik me omkleden? Doe dat. Leuk! Dit is wat klassiekere viking vrouwen luxe kleding. Dus eigenlijk de zondagse kleding. En dan heb ik hier nog eentje. Die is gebaseerd op de Frankische stijl. Die draag ik ook wel eens naar werk. En hier voel ik het me het meest in thuis. Dat is mijn strijdlustige outfit. Met mijn drinkhoorn en alle benodigdheden aan de riem. Is nou helemaal in die viking element? Ik voel me helemaal gelukkig en helemaal zoals het zou moeten zijn. Release your inner viking! Ah!